Ik kom graag bij de kringloop in Graal, omdat er zulke leuke maalje binnen. En dat het heel loffelijk is om hier te sneuvelen. Omdat Johan en die andere lul zo gezellig zijn. Hallo, en dan kom ik in hier. De camera heeft nog steeds. Wat leuk. Godverdomme. Oh, dat ben ik zelf. Ja, daar ben ik net kleurig van. Nou, ik sta erop. Kijk daar. Heb jij het al gezien? Oh, kijk. Goed mening. Maar denk, oh, die is een tientje waard. Dus ik neem ook een tientje waard. Hoi. Shit, het stiert er nou ook mooi op, want het is een 40 seconden.